Hallo, er zaten wat foutjes in het filmpje van Zoutelanden. Dus ik heb hem eventjes aangepast en opnieuw geüpload. Dus heb je hem al gezien? Sorry dat je nu weer dezelfde ziet. Maar het is in ieder geval het filmpje, maar nu zonder de foutjes. Nou, bedankt voor het kijken. Oh nee, jullie moeten nog gaan kijken natuurlijk. Voor degene die hem nog niet gezien heeft, ga lekker kijken, want dit is de goede versie. Houdoe! Goedemiddag. Het is 12:30. Het is 2 maart. En we hebben weekend. Tenminste, weekend. We zijn een paar dagjes vrij. En we zijn onderweg. We rijden momenteel op de Brouwersdam. Als je de Brouwersdam leuk vindt, moet je even kijken. Daar heb ik een apart filmpje van gemaakt. De Brouwersdam. Dan kan je precies zien wat hier allemaal te doen is. Kijk, nu is het natuurlijk lekker rustig. Door de weekse dag. Maar goed, we zijn onderweg naar. Eerst even een tussenstopje in Burghaamsteden. Ja. En dan gaan we naar Zoutelanden. Zoutelanden. Ook daar zijn we al eens een keer eerder geweest. Dat is volgens mij alweer 2 jaar geleden. En heel leuk plekje. Dan gaan we gewoon nog een keertje opnieuw filmen. Want ook nieuwe volgers hebben die filmpjes echt niet gezien. Dus dat gaan we jullie ook laten zien. Wat we wel gaan doen, normaal staan we overal maar 1 dagje. En nu staan we 3 nachten op 1 plek. Omdat we niet zoveel zin hebben. Tenminste, ik heb niet zoveel zin om rond te chasen. Dus we gaan 3 dagjes Zoutelanden doen. Ik weet niet of het allemaal in 1 videootje past. Maar dat gaan jullie zien. Tenminste, jullie zien het nou al, want anders heet het deel 1 en anders heet het geen deel 1. Dus we gaan het zien. We gaan een stukje rijden. We moeten hier door het water. Dat vind ik nooit zo leuk. Even een beetje afremmen. Nooit zo vol. Waar zijn we nu? De Rompot. Ik weet niet hoe deze helder heet. Voor mij ook weer een Schinnelse Schouderland, denk ik. Oh, Rompot. Ja? Ja. Ja, het is mooi hier. Aan de ene kant de zee. De duinen. Naar hier. 1,1 kilometer voor de camping. Blauwe zon. Zijn we, maat? Nou, even bij de receptie. Jackie moet even wachten buiten. En gaan we kijken, een mooi plekje krijgen. We zijn er nou toch. Dus gaan we even bij het strand kijken. Naar de playa. Naar de playa. Playa del Zoutelando. En dan lopen we gelijk weer langs het monument. Nou, het is even een stukje lopen. Zo. Flink klimmetje. Maar kijk eens hoe mooi. Mooi, hè? Dan gaan we naar beneden. Kijk.
staat hij, Fly Eye. Lekker, maat. Het beest even in de maling, hè? Het is niet normaal. Ik heb een bodywarmer aan, maar het lijkt wel zomer. Echt lekker. Ideaal, hè, dit. Zo. En hoe is het met u? Ik ben in Malaya beklommen. Nou, het is een pittig klimmetje naar boven, zeg maar. Kijk. Ik weet niet of het zo goed te zien is, maar. Best hoge duinen. Aan de andere kant. Waanzinnig mooi uitzicht. We gaan even door de afzetting heen. Oh. Hé? Ik ga gewoon naar beneden. Die springen ze af, denk ik, met van die vliegdingen of zo. Je krijgt er geen genoeg van. Blijft mooi. Het is wel een van de hoogste punten hier zo. Toch nog even naar boven gelopen na het eten. Pittige klim. Maar even naar de zonsondergang te kijken. Jacques had geen zin. Maar kijk, hierachter, let op. Komt hij, hè? Waar is die nou? Kijk. Mooi toch? De donde eres? Soy americano. Mi padre es de Cuba y mi madre es de México. Yo soy cubana. Yo soy cubana. ¿Qué vas a hacer? Cuba es muy bonita. Spanish lessons. Ah, ok. ¿Tienes mascotas? Tengo 3 gatos y 2 perros. Tengo 3 gatos y 2 perros. Se hizo 2 katten y 3 honden. Ah, ok. ¡Qué interesante! Yo también tengo 2 perros, Gabriela. Soy Julia. Tú eres José, ¿verdad? Tú eres José, ¿verdad? Zo gaat dat. Mazel vindt het ook erg interessant. Mi nombre es Daniel. Goedemorgen. Goedemorgen. Gaan we doen? Stukje lopen. Stukje lopen. Richting... Die kant op. Die kant op. Westkapelle, volgens mij heet het. Ja, dat is wel. We hebben een rondje uitgekozen van 9 kilometer. En het is nog 3 kilometer naartoe. Oh, dat heb ik niet geld. Dus dat wordt 15 kilometer. Ah ja, joh. We zien het wel. We beginnen door het bos. En we eindigen langs het strand. Nou, eens kijken of we nog wat leuks tegenkomen. Voorlopig zien we niet veel. Een beetje mistig. Het is een beetje mistig. Maar goed, misschien komt het nog goed. Even over de oren zoomt.
Oresundbrug. Wel helder water hier, hè? Ga je. Mooi om te kanoën. Maar het is nog steeds mistig. We deden even een geocache-checkie. En dan lopen we er gewoon langs eentje. En Jacques is aan het zoeken. Het ziet er een beetje vreemd uit vanaf de kant van de weg. Lijkt dat je wat anders aan het doen bent. Heb je hem? Ja. Kijk. Ze heeft het gevonden. We zeggen niet welk het is. Want anders dan krijg ik weer op mijn falie. Maar kijk, zo kan die ook verstopt zitten. In een steen. Dus welke geocache het is, dat vertellen we niet. Want anders wordt het te leuk en te makkelijk voor jullie. We gaan hem even loggen en dan gaan we door. Dan komen we overal van dit soort plukken haar tegen. Grijs, wit. En niet op één plek, gewoon op heel veel plekken. Wie weet. Is het een schaap? Is het een hond? Wie weet wat het is. Laat maar weten in de commentaren. Misschien is het wel iets van de natuurverschijnsel of zo. Ik heb geen idee. We zijn nog steeds mooi aan de wandel. De mist lijkt ietsjes minder te worden. Maar we zien nog steeds niet heel erg veel. Maar goed. We hebben weer een geocache. Maar kijk, het is hier echt wel heel erg mooi, jongens. En meisjes. Dames en heren. Rust. We zijn bij Poppenkerken. Wie kent het niet? En maar zo, Poppenkerken. Hey. Ja, daar lag vroeger de kerk, denk ik. De ruïne van de Poppenkerken. 1851 afgebroken. We zijn inmiddels een stukje verder. We lopen over de camping heen, dat is echt wel een geen kleine jongen, zeg maar. Camping, de boomgaard. Volgens mij alleen maar vaste plekken. Maar goed, we gaan op weg naar de kust. Hier langs de sloot. Een speerrag, wel apart. Hier is ook nog, iemand. Wat is dit dan, joh? Wie weet wat dit is? Ik denk die daar dood is gegaan op het veld. Dat zet je toch niet neer, 1920. Ja, die is normaal gesproken hartstikke mooi. Maar we zien niet zoveel. Waar zijn we? Geen idee. Bij de zee. Ja. Kijk, daar is de zee. Heel goed kijken te zien, hè. Het is nog steeds klein. Hier kan je dus ook met de auto komen. Een soort Brouwersdam, maar dan anders. We zijn bij de vogeltelpost van Westkapelle. Nou, eens even kijken hoeveel we er kunnen tellen. En de vuurtoren. Even een tussenstopje, niet zo gezond. Aan de overkant het ijskasteel, maar die is nog dicht. Dus
Dan maar een frietje, lekker. We zijn bij Melis. We hebben even bij Melis een patatje op. En hier is het museum, oorlogsmuseum. Dat is de boeg van een schip, denk ik. Zoiets. Daarboven, daar stond vorig jaar nog een tank. Die is weg. Een landingsvaartuig. Ja, en hier stond vorig jaar nog een tank. Ik weet niet, misschien zijn ze hem al aan het restaureren. Geen idee. Nou, staan we boven en beneden, daar is het museum. Allemaal namen van de soldaten. Ik neem aan dat die hier allemaal om het leven zijn gekomen. Daar staat hij met zijn staartje. Zijn buitenboordmotor. Kom vriend. Dat vindt hij wel leuk hoor. Nou, het is laag water, dus dat is mooi. En nog een vuurtorentje. Die kan moeten op. Nou, de tocht zit er bijna op. Nog één klein... Eén klein obstakel. Ik zal het even laten zien. Daar is die. Even de tweede tellen. Ja, even tellen. Nou, hallo. Nou, wel een verschil met gisteren, zeg maar. ...111 treden. En nou wel aan de andere kant weer 111 naar beneden. Nou, die is uitgeblust. Wij ook. We hebben 15 kilometer gelopen. En nou ja, vooral het laatste stuk door het zand. Was erg zwaar, maar mooi tippel. Nou, dit waren de eerste twee dagjes. We blijven nog anderhalf dag, nog twee nachtjes. Dus even kijken als het weer morgen een beetje mee. Hoe zeg je dat? Een beetje meewerkt, gaan we fietsen. Nou, we eens kijken of we naar Vlissingen kunnen fietsen. Maar goed, dat gaan we morgen zien. Ik hoop dat jullie nog meekijken. We gaan natuurlijk uiteraard ook nog de camping een keertje aan jullie laten zien. Maar nu, ja, nu zit de tijd erop. En ik zou zeggen, als je het leuk vond, geef dan weer een duimpje. En tot de volgende. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende. De mazzel! Oh.